Ik weet dat je altijd heel druk bent op de vrijdag. Dus altijd met artiesten mee of met het Songfestival. Dat is zo'n drukke dag. Maar we hebben je toch eventjes gevraagd om naar de studio te komen. Want ik denk dat we iets moois voor je hebben. Ah. We willen je namelijk nog eventjes succes wensen. En dat doen we op een aparte manier. Kijk eventjes naar het scherm daar, iets links van de camera. Daar kun je meekijken. Ah, je kunt het ook volgen op via nporadio2.nl. Kijk eventjes mee naar deze succeswensvideo. Songfestivalwinnaar Duncan Lawrence. Hey Jean-Guy, Duncan hier. Ik wil je heel veel succes wensen zometeen. Break a leg en blijf vooral jezelf, want dat is het allerbelangrijkste. Doei doei. Zangeres Shirma Rouse. Lieve Jean-Guy, ik wil je heel veel succes wensen. Tip van de dag: kalm, rust, goed inzingen en ervoor gaan. Do it, you got it. Liefde. Zanger Ruben Heij. Jean-Guy McCroy, waarde collega, lieve vriend, wil je dus ook heel veel succes en met name heel veel plezier wensen. Wat er ook gebeurt, jongen, you're rocking this. Presentator Jurgen Rijman. Hey Jean-Guy, heel veel succes. Go and make us proud en onthoud één ding. Denoman broco you. Oké, het was niet zo helder en zo zuiverdijzig, maar het komt er toch goed hard. Presentator Paul de Leeuw. Hey Jean-Guy, herken je mijn stem? Ik ben die enorme fan van je, die je altijd zal steunen. Die de 12 punten altijd aan jou zal geven. Waar je ook bent, waar je ook staat, waar je ook ligt en waar je vooral zingt. Heel veel succes, maak er wat van en laat ons stralen. En dat ga je zeker doen met het nummer en je performance. En natuurlijk je broer. Dag. Producer, co-writer en manager Perquisite. Hey Jean-Guy. We hebben de afgelopen 6 jaar ontzettend veel mooie dingen mogen meemaken samen. Maar dit wordt wel een voorlopig hoogtepunt. En al ben ik er straks zelf ook gewoon bij. Ik wil je vanuit deze plek waar het nummer ontstaan is ontzettend veel succes en plezier toewensen. En ook natuurlijk aan Gilles en aan Milaiza en Silan. Laten we hem gaan rocken. En laten we gaan voor de winst. En laten we Nederland trots maken. Presentator Umberto Tan. Jean-Guy, je zegt het zelf, hè. Yuno man broco mi mina afusensi. Je kan me niet breken wat het resultaat ook is. Heel veel succes en heel veel plezier. Songfestivalpresentatrice Nicky de Jager. Lieve Jean-Guy, ik wil je heel veel succes en liefde en warmte toewensen in je prachtige optreden. En heel veel onpartijdige lieve kusjes van mij. Zanger Kenny B. Yo, Shangi, this is me, Kenny B, your boy. Ik ben ontzettend trots op jou. You got this, we got you. Go there and put the place on fire, King. That's what we say. Alleen maar liefde voor jou. Bless you. Songfestivalpresentatrice Edcilia Rombly. Nou, Shangu, je hebt het hele pakketje. Zet hem op, maar geniet er vooral ook van. Want het is zo voorbij. Voordat je het weet, is het alweer over. Dus enjoy every moment of it. Presentatrice Ellie Lust. Lieve Jean-Guy, ik weet zeker dat je het fantastisch gaat doen. Geniet ervan. Heel veel liefs en een dikke kus van mij. Zanger en acteur Tommy Christian. Hoi, lieve Jean-Guy. Even een boodschap van mij. Omdat ik heel erg trots op jou ben. Je hebt een prachtige stem. Je hebt een prachtig liedje. Je hebt fantastische mensen om je heen. Ik weet zeker dat je gaat shinen. Songfestivalpresentatoren Chantal Jansen en Jan Smit. Lieve Jean-Guy, vanaf het Eurovisie podium wensen wij je natuurlijk heel veel plezier met Birth of a New Age. We gunnen jou, net als alle landen, natuurlijk heel veel punten. Maar inderdaad, geniet ervan. Dat is volgens mij het allerbelangrijkste. Toi, toi, toi. Zangeres Jovanka. Lieve Jean-Guy, Jovanka hier. Nou, je weet het, hè. Ik ben super trots op jou. Je bent als een soort jonger broertje van mij. Enjoy. Commentator Cornald Maas. Hey Jean-Guy, begin 2018 zaten we voor het eerst bij elkaar over het Songfestival. Dus het is een hele, hele lange weg geweest die je met grote zorgvuldigheid hebt afgelegd. Met je grote betrokkenheid, je talent en het verhaal dat je altijd wil vertellen, zul je een grote groep mensen, waar dan ook ter wereld, blijven bereiken. Dus ik wens je alle succes. Presentator Carlo Boshart. Ja, lieve Jean-Guy, vlak voordat je opgaat, als het jouw moment is dat jij het echt aan heel de wereld mag laten zien, dan hoop ik dat je in je hoofd zoiets hebt van: ik doe dit aan het eind van de rit toch allemaal wel voor mezelf. Dat je het niet vergeet om daar te genieten. En even iets anders,
Wat kan je fantastisch tekenen. Heel veel succes. Regisseur Kevin Osepa. Jean-Guy, ik wil je heel veel succes wensen. Ik weet dat je dat kan. Je bent one of the best performers dat ik mee heb gewerkt. Weet dat je iets belangrijk bent aan het doen. Niet alleen maar mooi en krachtig. I want to thank you for that. Ik wens je heel veel succes. Drummer van Jean-Guy namens de hele liveband Jelle Huiberts. Johnny. Dus heel terecht dat jij ons land gaat vertegenwoordigen. Zoals wij bij optredens altijd zeggen, lobby vanuit mijn Bobby. En ik proost alvast op de overwinning. Jean-Guy's vriend, Sebas van der Zangen. Hey Jean-Guy, het is zover. Eindelijk gaat het gebeuren. Songfestival hier in Nederland. Ik kan niet wachten tot ik je zie op het podium. En ik weet gewoon dat je het heel erg goed gaat doen. Ik weet ook dat je heel veel mensen gaat raken met jouw verhaal. En ik weet dat je ervan gaat genieten. Maar toch wil ik je ook op deze manier nog even succes wensen. En toi, toi, toi. Moeder Jeanette John. Hallo Jean-Guy. Dag lieve jongen. Ik wil je succes wensen met je optreden. Ik hoop dat het nog lukt voor ons om daar te zijn om je te supporten. Maar voor nu alvast succes. We go for victory. Oma van Jean-Guy. Etel campagne. Ik wens je het allerbeste. Ik verlang naar het moment. Ik wil je horen schitteren. Ik wil je horen knallen. Dat is de wens van je grootmoeder. Het allerbeste, mijn lieve jongen. Geef het extra kracht. Wauw. Mooi, hè? Ja. Heel er is mensen die het beste wensen. Ja. Doet je wat, hè? Ja, heel erg. Ja. Ja. Ik moet je ook niet te veel afleiden natuurlijk ook. Je moet ook weer volop de power om zo meteen te knallen. Ja, maar nee, het is gewoon super mooi. Ik had echt niet kunnen denken dat ik toen ik 6 jaar terug naar Nederland. Neem je tijd. Toen je 6 jaar terug naar Nederland kwam. Ja, het is gewoon een enorme eer. We zijn heel ver gekomen. En ik ben gewoon heel dankbaar dat ik dit mag doen. Ja, dus, snap het. Laat je op. Laat dit gewoon het rustigste moment zijn. En vanaf nu alleen maar knallen. Want hoe jij op het podium stond de afgelopen week. Ik zag de partij energie kwam eruit. Ja. Ga het lekker rocken. Ook succes namens ons allemaal. En ik ga uiteraard het liedje nog 1 keertje draaien. Dank je. Spreek je. NPO Radio 2.